Silco was mijn vriend, zeg maar, voor 2,5 jaar. En ja, ik kan zeggen, hij was altijd feestbeest, altijd grapjes maken, altijd leuk en gezellig. En hij doet alles voor iedereen en dat is wel fijn. De 18-jarige Silco Til uit Nieuwe-Niedorp kwam door een noodlottig auto-ongeluk om het leven. Hij zat afgelopen zondag samen met zijn zus in de auto en door gladheid raakte deze van de weg. Zijn zus overleefde het ongeluk, maar hij overleed aan zijn verwondingen. Vandaag werd er door familie en vrienden afscheid van hem genomen. Ik wil iedereen heel erg bedanken dat ze zijn gekomen. En ja, dat hij dit bij elkaar heeft gebracht. En ik ben heel dankbaar voor. Jammer genoeg dat het ervoor moest gebeuren, maar ja, ik ben dankbaar. Ben je onder de indruk? Ja, zeker. Zoveel mensen, dat had ik nooit verwacht. En hij ook niet. Hij dacht altijd dat hij het buitenbeentje was van iedereen. Maar er zijn hele motorgroepen die rondes hebben gereden voor hem. En deze gasten komen op brommers aan omdat ze nog geen auto hebben en alles. Dat ik echt respect gewoon. 40 kilometer op een brommer hierheen voor mijn broertje, ja. Het voelt heel warm. Massaal ook wel. Maar heel warm. Ook als ik wat aan een brommer had, hij was er altijd. En soms ging het niet goed. Soms waren we een uur lang bezig. Maar uiteindelijk ging het altijd goed en zo herinner ik hem ook altijd met brommers bezig. We reden ook altijd samen. Het was echt, af en toe was het een brokkenpiloot, maar rijden kon hij wel.